regering Santoki Brunswijk zou vandaag de eerste protestmanifestatie worden gehouden onder aanvoering van Pakito Biervliet. De directe aanleiding daartoe is de benoemingen van personen uit de kamp van de NDP, mensen die nog in functies worden gelaten. En ook nog zien wij een andere ontwikkeling, en dat is dat er zelf personen uit de kringen van de huidige regering kritiek leveren op alles wat er gebeurt. Maar last minute is de protestmanifestatie afgeblazen. TBN, Prime Alert, sprak met Pakito Biervliet, de activist, die aangeeft waarom de manifestatie niet door is gegaan. Maar heeft gelijk daarna ook een speciale boodschap naar onze regeerders toe, maar ook voor het volk. Ik ben op last minute gebeld en er is gezegd dat de stijgingen enorm groot zijn van de COVID-gevallen. Zo erg dat er misschien zelf tenten gebouwd moeten worden. Alle plaatsen zijn vol. En die verantwoordelijkheid wil ik niet op mij nemen om mensen op te roepen om te komen protesteren. Ik heb beelden gezien, ik heb beeldmateriaal gekregen. Is heel erg. Ik had COVID onderschat, maar wat ik heb gezien is heel erg. En ik zou die verantwoordelijkheid niet op mij willen nemen om mensen te laten komen protesteren, waar ik zeker ben dat meer dan 100 of 200 man aanwezig zou zijn. En zoals we weten, protesteren heeft meer te maken met emoties. Mensen zouden met emotie protesteren en dicht bij elkaar gaan, misschien zelf mondkapjes weghalen. En wie weet zou een of andere persoon besmet zijn met COVID en dan zijn wij allemaal de benadeelden van. Dus op een of andere manier gaan we proberen misschien digitaal te protesteren, misschien petities in te dienen op een of andere manier. Maar wat ik vandaag heb gezien, de telefoontjes die ik heb gehad vanaf 1 uur, 2 uur in de ochtend, ik heb niet geslapen. Mensen hebben me gebeld, ik heb beeldmateriaal gehad, zoals u weet, Miwashi bewijs. En de COVID is heel erg serieus. En het risico dat minawatiki wat milop mi brada, milop missa, mijn Surinaamse gemeenschap. Ik ben voor land en volk en dat zou ik zo nooit aandoen. Om die gemeenschap even in herinnering te brengen, wat is de main reason geweest voor deze protestactie? Nou, wij Surinamers, wij burgers van Suriname, willen deze regering even wat duidelijk maken dat we het verleden moeten laten waar ze zijn. Laten we niet meer gaan mixen. Laten we bezig gaan zijn met een nieuwe visie, nieuwe beelden. Wat bedoelt u met mixen? Met oud politiek. Snap je, met de oude regering. Het wordt tijd dat we nu vooruit moeten kijken en mensen in het verleden laten waar ze zijn geweest. Vooral de mensen die schade hebben verricht naar het land toe. En we willen ze triggeren, we willen kritisch zijn. En we gaan niet meer lang wachten om kritisch te zijn. Kijk waar het ons heeft gebracht, 10 jaar verder, we zijn in diepe schulden. De economische situatie is helemaal geplunderd. En op zo'n manier kunnen we niet verder gaan. We moeten ook duidelijk zijn over bepaalde zaken. We moeten transparant zijn. Deze regering moet transparanter worden naar de samenleving. Wat ze allemaal doen, met wie ze zaken doen. Hoe ze om moeten gaan met bepaalde situaties. En hoe en wat de volgende stappen zullen zijn. We zijn nu ook in een situatie. U heeft zelf gehoord van dokter Jap. En vandaag in ABC. Dat er geen medicijnen zijn. Dan hebben we los van COVID-probleem. Hebben we ook problemen. Voor kinderen ook die kankerpatiënten zijn. Er zijn geen medicijnen. Hoe gaan we daarmee om? Er zijn heel wat zaken dat belangrijk is en dat we strakker moeten aanpakken. Dus mijn reden eigenlijk en onze reden eigenlijk van de burgers en van alle organisaties meer om de vicepresident duidelijk aan te geven en de president ook aan te geven van tot hier. We kunnen niet meer gaan sjoemelen met oude politieke partijen. Het volk heeft gekozen voor jullie. Het volk heeft gekozen voor ABOP. Het volk heeft gekozen voor de NPS. Het volk heeft gekozen voor de PL. Het volk heeft gekozen voor de VAP. Neem jullie eigen mensen. Werk met jullie eigen mensen. En de mensen van de vorige regering dit land hebben geplunderd. Het land helemaal naar de grond hebben gebracht. Laten ze waar ze zijn. Bedank ze. En in case er projecten zijn zoals de vicepresident aangeeft,
zeg hem, hij hoeft de projecten niet meer af te ronden. Ja? Bedank hem direct en laten we naar nieuwe mensen zoeken. Maar we zien dat de gemeenschap struikelt over dat wat de vicepresident naar voren heeft gebracht. Want geven ze aan dat de president, bijvoorbeeld bij EBS, dat wordt als voorbeeld gehaald, een president van een raad van commissarissen, die rondt geen projecten af. Tekent ook geen contracten. Ja. Dat is des directeur van de EBS. Dus mensen zeggen, waarmee is die VP dus nu in feite bezig? Of denkt hij dat het volk dom is? Wat vindt u van het hele uitleg van de VP zelf? Maar daarom heb ik ook een strategie dit toch. Voor tegen meneer Brunswijk, dat hij het verleden moet laten liep de man per de man de. If de man kon die optie, bedankt de man. Je hebt je eigen aboppers. Je lange abops manga kader. Daarmee tak jongsma. Ze op kader in abop. Gebruik je eigen mensen. Heb je geen vertrouwen in aboppers? Heb je geen vertrouwen in je eigen mensen? Heb je geen vertrouwen in de mensen die op jou hebben gestemd? Vicepresident Ronnie Brunswijk. Nogo moxie aan een partij. Sabroka Konrejaso. Alsjeblieft. We zijn niet hier om grappen te maken. Dit is serieus. Ja, we zijn al 10 jaar gedaald. We zijn al in een crisis op een of andere manier. En het verbetert niet op dit moment. Integendeel, corona klaar en giuno. Snap je? Dus vicepresident Ronnie Brunswijk, meer bekend als Biggie Bravo. Gebruik je eigen kader. Gebruik je eigen aboppers. Gebruik je eigen mensen die op jou hebben gestemd. En niet alleen de Marons hebben op de ABOP gestemd. Ook de Javanen, ook de Hindustanen, ook de... noem maar op. Alle soort bevolkingsgroep stemt op ABOP ook toe. Dus wanneer meneer Brunswijk praat, moet hij niet alleen praten naar ABOPers dit, ABOPers dat. Je bent vicepresident. Je bent president van Konrejaso. Je bent president, Aladesma. Maakt niet uit wat voor ras je bent, wat voor kleur je bent. Dus wanneer meneer Brunswijk praat over Suriname, laat hij iedereen bij betrekken. Behalve de mensen die dit land hebben geplunderd. Toen u een naam hoorde die zeer bekend is bij u, want als we even teruggaan, al die nachten die u hebt doorgebracht, twee beheerning Mike Nerkust. Ja. Is het in feite daarmee allemaal voor u begonnen? Zeker, zeker. We hebben te maken met een man die zijn werk moest doen en die op Bakanatori was. We hebben te maken met een man die zo lang heeft gestagneerd om het werk af te ronden. We hebben te maken met een man die op allerlei soorten manieren een vertragingsproces had gehanteerd daar in Nis. Waarbij meneer Ronnie Brunswijk zelf weet van had. Zo waarmee zijn we bezig. Sorry dat ik zo grof praat van tijd tot tijd, maar ik ben voor land en volk. Ik ben niet daar voor een partij. Snap je? En als ik de beelden niet had gehad van de ziekenhuizen, was ik vandaag daar. Maar ik zou mijn Surinaamse gemeenschap, mijn broeders en zusters, dat nooit kunnen aandoen. En ik zou het ook niet op mijn geweten kunnen dragen als ik zou zien dat een van de mensen die was komen protesteren dood zou gaan van de COVID-19. Maar wat vindt u van een ontwikkeling, wanneer ik namen noem als Joel Bordeaux Martinez, Edward Belfort, Wieren Adjodia, als ik die namen noem, wat vindt u van de manier hoe zij zich nu presenteren? Nou, zoals ik luister en hoor en beelden zie, hebben we te maken over... We praten over mensen, zijn de kritisch. Toch? Ze weten wat democratie is. Niet omdat je een leider hebt, moet je hem volgen. Wie volg je? Als je een slechte leider hebt, kan je hem onmogelijk volgen. Geef je leider een goed voorbeeld. Geef je leider goede informatie, adviezen naar de samenleving toe. Die kan volgen, maar ja. En dan hoor je in het verleden ondervoorzitter en dan nu hoor je dat Bordeaux geen ondervoorzitter is. Dus luister, om een lang verhaal kort te maken. Laten we het verleden laten. En laten we nieuw beginnen. Dit is Suriname, een pracht van een land. Het laatste dat we nodig hebben is bedrog, leugen, valse beloftes en noem maar op. Wat we op dit moment nodig hebben is ontwikkeling. Vriendjespolitiek aan de kant zetten. Ontwikkeling, laten we, net als wat de president had gezegd,
Laten we investeren in de ondernemers. Doordat we de vissen naar binnen kunnen halen. Laten we gaan investeren in AZ, dat de medicijnen er altijd zijn. Laten we investeren in de ondernemers hier in Suriname, dat de banken kunnen vullen. Maar als we door blijven, dit noem ik meer roddel. Er wordt maar gesproken over politiek. Wij willen horen ontwikkeling. Wij willen horen wat zijn de volgende stappen. En we gaan niet lang wachten, we willen weten. Het volk wil weten. Wij willen weten, wat gaan we doen om uit deze crisis te komen? Hoe lossen we zo'n probleem op? Want tijdens de verkiezingen zijn er zoveel voorbeelden geweest. Hele dag zag je ze op tv. En dat hebben we nu ook nodig. Zoals u weet, ik geef deze regering alle tijd. Maar enige tijd dat ik ze geef, is tijd voor verbetering van Suriname. Tijd om Suriname hoger te brengen. Maar geen tijd om oude ministers te brengen van een oude kanaal. Geen tijd om door te gaan met vriendjespolitiek. We hebben geen tijd om weer te gaan waar we waren. Aten dat unegi de man. We geven maar aten, we geven ze alle ruimte, alle tijd om Suriname tot een pracht van een land te maken. Aten dat we geven man. Maar het heeft gezet vriendjespolitiek.